Zaterdag werd de Schouwburgplein compleet omgetoverd tot een ware sportarena. Met veel spellen in de ochtend en in de middag streden diverse teams uit de dorpen en de wijken van Venray om de allereerste titel Baas van Venray. 5, 4, 3, 2, 1. De Baas van Venray, dat is een vorm van een zeskamp. Spelen verschillende dorpen en wijken, hebben allerlei spellen, touwtrekken, behendigheidsspelletjes. En wie daar op het einde van de dag de winnaar van is, mag zich een jaar de Baas van Venray noemen. We hebben een heel plateau laten maken waar het logo van de Baas van Venray op staat. Dus dat mogen ze in hun dorp hangen of in een wijkgebouw, wijkcentrum. Dus vandaar de Baas van Venray. Het initiatief is niet nieuw voor Venray. In 1972 werd er al furoren gemaakt met Spel zonder Grenzen. En sinds er vanaf 2015 de Baas van Horst aan de Maas georganiseerd wordt, was het een kwestie van tijd voordat het evenement ook in het centrum kon plaatsvinden. We hadden vernomen van de Baas van Horst aan de Maas. Die hebben dit evenement al vaker. En dat hoorden we van en daar zijn we door getriggerd. En daar zijn we een keer gaan kletsen. En toen dachten we van, nou, dat is best een leuk evenement voor Venray. Dus vandaar dat we nu vandaag bij de eerste Baas van Venray staan. Een van de deelnemende teams was de wijk Brabant. Teamcaptain Wouter ging zelf fanatiek voorop in de strijd. Wij hebben een dame aan een paal versjouwd, iets van 25 keer of zo. En hoe ging het? Goed, maar het is heel zwaar. Je wil wel de Baas van Venray worden, toch? Ik wil wel de Baas van Venray worden, maar het zal lastig zijn. Er zijn veel sterke teams. Hebben jullie veel getraind hiervoor? Niks. Gezellig samen geweest, maar niet echt, geen fysieke trainingen gedaan. Alleen maar bier gedronken? Nou, vooral tactisch overleg. Veel tactisch overleg. Denk je wel dat je kans hebt om te gaan winnen? Ik gok op top 5. De top 5 was voor de Brabander net iets te hoog gegrepen. Met 103 punten kwamen ze er 5 tekort om het doel te behalen en stranden ze op een 7e plaats. Volgend jaar is er zeker mogelijkheid voor een herkansing. Nou, wij zijn er al bijna zeker van overtuigd dat het volgend jaar weer komt. Want we horen zo'n leuke reacties en doordat het zich rondspreekt horen waarschijnlijk andere dorpen die nu niet van de partij zijn. Hé, verdomme, het was eigenlijk toch wel heel leuk wat er in Venray gaande was. Dus daar moeten we volgend jaar bij zijn. Dus ja, de teams die er nu zijn, die hebben er echt wel zin in. En nadat rond 4 uur alle spellen waren gespeeld, volgde nog een spannende touwtrekfinale tussen het team van de gemeente Venray en team IJsselstein. Ondanks het winnen van deze finale mocht het net niet baten voor team IJsselstein. Met 138 punten kwamen ze slechts 1 punt tekort voor de eindzege. Mede door een 3e plek bij het touwtrekken werd de eerste editie met 139 punten gewonnen door team Heide. En zij mogen zich nu 1 jaar lang de Baas van Venray noemen. Op de Bouwse Bolsbaan wordt gerend en gesprint voor elke meter. Het valt niet mee om al het wiebelige tussen stand te houden en de overkant te bereiken, maar sommigen die vliegen eroverheen alsof er niks is. En dan is het de volgende aantikken.